Okay, welcome to Lighthouse. Right. Welkom bij Lighthouse. And welcome to those watching online. Welkom aan iedereen die online kijkt. It's great to be able to talk to you. And Het is goed om bij jullie te zijn. We hope to see you here at Lighthouse. We hopen dat je ook eens een keertje naar hier komt, zodat we je eens echt kunnen zien. It's nice to be able to watch online, but it's even better to experience it Het is fijn firsthand. om online te kunnen kijken, maar het is nog beter als je hier ook echt bent. So we're going to go through, as I say, our summer series. We gaan nu door onze zomerserie heen The whole gaan. point of this is having just individual messages. Het hele punt daarvan is dat we individuele boodschappen hebben. We're going to see how God's going to speak through them all. En we gaan zien hoe dat God door ze allemaal heen spreekt. And it's great, so you can bring your friends every single week, and there's not requirement to like have known the week before anything En het is like heel that. handig om daar je vrienden mee te nemen, want je moet niet bij het begin van een serie instappen, want elke week is gewoon een andere boodschap. It's just a nice opportunity. Take things a little bit more relaxed Het and is een goede kans om dingen wat meer relaxed te nemen and enjoy the summer. en ervan te genieten van de zomer. So I don't know about you, Ik weet niet hoe het met u zit, but the world is pretty chaotic. maar de wereld is best chaotisch. And there's a lot of things that go on in the Er world. zijn heel veel dingen aan de gang in de wereld. I've just moved into a new apartment. Ik ben in een nieuw appartement gaan wonen. I just changed from becoming a student into working. Ik ben net veranderd van student zijn naar werkende. And I'm due to have my second child in about 6 weeks. Ik heb in 6 weken hopelijk mijn tweede kindje. There's lots of things going on. Er It's zijn gewoon heel veel pretty dingen aan de gang. intense. And I'm het is pretty best sure you all intens. have your own En things as ik well. denk dat jullie allemaal wel bekend zijn met dat soort dingen. But it's quite hard sometimes to just stop Maar soms is het zo moeilijk om gewoon even te stoppen. and escape the noise of the world. En om even te ontsnappen aan het lawaai van de wereld. It doesn't help that we have things like Het phones. helpt niet dat we allemaal gsm's hebben. They bombard us every day of the Die minute, ons every day, elke minute dag of the day. bombarderen Okay. met informatie. Or the fact that we always have things to think about, Of even het feit when dat we altijd dingen hebben waar we mee bezig zijn in ons hoofd. we do get those moments to escape. Zelfs wanneer dat we die momenten hebben dat we even kunnen ontsnappen aan dat lawaai. Maybe an email will come up, Oh, dan komt er een e-mail. or a phone call, Of een belangrijk telefoontje. or something breaks down, Of er gaat iets kapot. or the kid's fallen over. Of een van de kinderen valt. You name it. Normally, Zeg het maar, normaal gezien, when we stop, something happens. wanneer dat wij stoppen om even stil te staan bij dingen, dan gebeurt er wel iets. Or the other thing is you've worked really hard through the year, Of wat er ook kan zijn, is dat je tijdens het jaar heel hard hebt gewerkt. and you get to your summer En je holidays, komt eindelijk aan bij die zomervakantie. and the first week you're just ill En de eerste week ben je gewoon ziek. because your body's just gone. You've done too Lichaam much, is gewoon, oké, je hebt veel te veel gedaan. and that lovely all those things you plan to do En just al die leuke dingen die je gepland hebt om te doen, go out the window because you're in bed all sorry, week. die vallen in het water, want jij ligt in bed ziek. Just to say that, yeah, we have a chaotic world, Gewoon om even te zeggen, wij hebben een best chaotische wereld. but the element that I found is to try and even in the busyness Maar het element wat ik vandaag naar boven wil halen, is dat er zelfs in die drukte, is to look for the silence and to look for the places where you can dat je retreat. daar op zoek kunt gaan naar de stilte en naar de plaatsen waar je even kunt terugtrekken. I grew up in the countryside. Ik ben grootgebracht op buiten, By the boeren sea? buiten, So, bij de zee. so for me as a child, it was quite easy to be able to escape. Dus voor mij als kind was het heel gemakkelijk om even te ontsnappen. On a day, let's say it was too much, you could Op go een out dag into dat the te veel woods, was, woep, ik ging naar de bossen or I could go off to the sea. of een strandwandeling maken. There was a ways to escape the Dat is altijd busyness. een manier om aan die drukte te ontsnappen. Here in Antwerpen, it's not so Hier easy. in Antwerpen is dat niet zo I gemakkelijk. can't just take a tram Ik kan niet gewoon een tram to the nemen middle of nowhere. naar het midden van Or if I do nergens. find a place, you get to it and you still hear the boats and the En als ik noises. wel zo'n plaatje vind, dan is er nog steeds heel veel chaos en lawaai rond mij. So it is a challenge for us to get Dus het is peace. een uitdaging voor ons Quiet. om die vrede te ervaren. And today I want to really start focusing on En vandaag wil ik echt focussen op God. op God. It's a challenge, Het is een uitdaging, but it's an essential. maar het is essentieel. How many times do you sit there in your daily week Hoe vaak zit je daar niet in je dagelijkse leven and really take time to focus on God? en dat je echt tijd neemt om te focussen op God? Don't know about you, but it's the main thing that always seems to slip to the Ik bottom weet of niet the hoe dat bij u list. zit, maar bij mij is dat vaak het belangrijkste deel, wat dat dan toch altijd ergens door mijn vingers glipt en niet gebeurt. I have to do my emails, I have to Mijn clear the e-mails house, I have to wash beantwoorden, up, I het have to do things. Huis schoonmaken, wassen. And I'm always finding that my prayer time at the En bottom mijn gebedstijd, dat komt ergens zo onderaan mijn lijstje te staan. so easily. Dat is zo And gemakkelijk. it frustrates me En dat is frustrerend voor mij. because I like to think of myself with discipline. Want ik denk vaak aan mezelf als, ja, ik ben zo gedisciplineerd. But I realize pretty quickly when Maar it comes to my prayer time, Als ik aan mijn gebedstijd denk, dan denk ik, if I were more disciplined, it would Als be first. meer discipline had, dan zou die eerst staan. And I very, very often find myself Heel a little vaak. bit like this. Vind ik mezelf zo.
I get myself to the point where I'm doing all these things. Ik kom dus tot dat punt waar ik al die dingen aan het doen ben. And I realize, no denk, wonder I ja. can't hear God. Geen wonder dat ik God zijn stem niet meer hoor. Because I have my emails, my work, my Ik ben bezig met music. mijn e-mails, mijn muziek, alles tegelijk. Where's the voice of God going to Waar creep is in? de stem van God? Waar is er nog een gaatje voor hem om binnen te Because I komen? spend so much time Dat ik zoveel taking in tijd spendeer everything. met dingen in te nemen. And it's a challenge. En dat is een uitdaging. But I really realized, especially these couple of weeks, as I've changed everything, Ik heb de afgelopen weken, wanneer dat er alles begon te veranderen in mijn leven, echt tijd genomen. how important it is to just enter in a room where your phone is not and En the screen is, Gezien hoe belangrijk het is om een kamer binnen te komen waar dat er geen scherm staat en geen gsm ligt. and stop. En gewoon even te stoppen. And just be. En gewoon even zijn. And suddenly I realize, oh yes, there's the voice of God En toen dacht ik, oh ja, daar is de There's stem van the Heilige peace Geest. Daar is die that vrede I van God. recognize. Die vrede die ik herken. And the minute I do that, Op het moment dat ik dat doe, suddenly everything makes sense again. dan is alles plots weer logisch in mijn Because leven. sometimes when I prepare a message, I'm in this kind of phase going, God, I've got this message to write or this Want thing to soms, do. zelfs als ik het woord aan het voorbereiden ben voor zondag, dan denk ik, oké, God, ik moet dit doen, dat doen, en het woord And voorbereiden. I've got this to do, this ik to moet do, dit this to doen, do dat as doen, well. dat doen. Ook nog eens So if erbij. you could fit Dus your voice into this time frame als ik so I u can nu get my sermon done een today, tijdsframe van een uur geef, zodat ik daarin mijn then I preek get kan everything else schrijven, done. dan zijn we daar. And then I remembered, En dan herinnerde ik mij, God doesn't work like that. God werkt niet zo. He doesn't operate on my time frame. God die werkt niet altijd binnen mijn tijdskader. The moment I'm there desperately trying to cram God into the first thing of the week, En op het moment dat ik God wanhopig probeer te proppen in dat ene kleine stukje wat ik hem eerst wil geven in de week, he goes, no, that's not how dan I heeft work. God zoiets van, nee, dus zo werk ik niet. Go for it. Wees altijd op uw hoede. Laat u niet misleiden door mensen die met hun ideeën en verleidelijk gepraat proberen u weer tot een slaaf van de menselijke tradities te maken. Die ideeën zijn hun ingegeven door de geesten van de wereld en niet door Christus. See to it that no one takes you captive by philosophy and empty deceit, according to human tradition, according to the elements and spirits of the world, and not according to Christ. Most of the time, our busyness fits into these two categories. Meeste van de tijd hoort ons druk gedoe in een van deze twee categorieën. Human tradition, Menselijke the traditie, routines and the things that we create to get through life, de routines en de dingen die wij maken om door het leven heen te and the wandelen. elemental spirits of the world. En de geesten van de wereld. So the other powers of beings in the world. If you want to De know andere more about these Krachten in de wereld. Als je daar powers, dieper op in wilt gaan. beings, we did a series on this We called hebben daar al een King, serie over King gedaan. and His Kingdom. De koning en zijn koninkrijk. Dan kan So je I daar naar luisteren. recommend that you look at that to gain context for that element. En als je daar context voor wilt, dan moet je daar zeker But dieper op how ingaan. often is Daar. it that you plan your week Monday to Friday? Maar hoe vaak is het niet dat je op maandag tot vrijdag al alles gepland hebt? That's human tradition. Dat is menselijke traditie. Well, yes, we frame it on Genesis days through the week, Ja, but say that again, sorry. we try to frame it on the Genesis idea of day 1 to 7. Ja, we proberen om te leven naar ons Genesis 1 tot 7 dagen en dan de eerste dag. But how often does that day of rest get filled with things Maar hoe anyway? vaak die dag van rust die God eigenlijk gepland is, wordt er niet gevuld met andere dingen, That's because we rely on human tradition, omdat wij steunen op die menselijke traditie. and it's deceptive. En dat is een misleiding. And most of the time, it becomes an idol En in our uiteindelijk wordt het lives. zelfs een afgod in ons Can't do leven. this today because Ik kan I dat niet doen designated vandaag, this day want to do this. Deze dag My wordt er eigenlijk Tuesdays van are alles my ingepland. day to clean the house. Op dinsdag moet ik het huis poetsen. We get bound to it. En daar raak je in vast. Or we get Te bound zitten. by elements, the spiritual Of stuff. je raakt vast te zitten in geestelijke dingen. We get so focused on a new idea or philosophy that we Zo get drawn in. Zo gefocust op een bepaald idee of een filosofie dat je daar helemaal ingezogen wordt. We see things on Facebook or Zien thing and dingen go, op oh, that's a Facebook nice en denken, idea. wow, And we ja, superleuk, daar spend- gaan we helemaal in mee. get captivated by it. En we geraken daar zo door gefascineerd. And then we realize a couple of weeks later, where am I? Een paar weken later denken we, oh, waar ben ik nu beland? Some just quick ideas for you. Het zijn gewoon maar losse ideetjes die ik aan je wil meegeven. How many times do you read the Bible verse, just one thing for a day? Hoe vaak lees je niet gewoon één bijbeltekstje per dag? And how many times you read it, you take your verse, Hoe vaak lees je dat, je neemt dat in and then you go on with your day? en dan ga je verder met je dag. Never really actually thinking, okay, what does this Bible verse really mean? Maar dan nooit echt bij stilstaan van, oké, wat betekent dat nu echt, dat bijbelvers? And actually thinking, okay,
what is the context? What is Wat is this daar de really context talking van? about? Waar spreekt dat over? But rather we see the verse, we Maar feel gewoon, the ik bit we like, zie het vers, ik neem daar het stukje uit wat ik leuk we vind. apply it to us, Ik pas het op mezelf and go on toe with our day. en ik ga verder met mijn dag. And very easily, this is where the root of deception comes in. En heel snel is dat waar dat de misleiding inslipt. In Genesis 3, In Genesis 3 the snake took one word and twisted it. pakte de slang één woordje en Did God verdraaide really dat. say this? Heeft God dat echt gezegd op die And manier? this is the fundamental problem: is if we just take our snippets of the word every day in a single line sense. En het fundamentele probleem is als je elke dag maar een heel klein stukje neemt van het woord, We so easily can misunderstand things. dat we dat zo gemakkelijk kunnen misverstaan. But rather, God says, meditate on the word day and night. Maar God zegt nee, dag en nacht moet je daarmee bezig zijn. Which means take your time over Neem daar it. je tijd voor. Learn it. Leer dat echt wat dat Understand is. the context of what Leer de it context means. begrijpen van wat dat betekent. If we think back to what the verse comes from, Als we terugdenken naar waar komt dat vers aan this was vandaan. said to Joshua. Zoals, het was gezegd tegen Joshua. He was saying, you need, and how the Jews would have learnt their text. En hoe leerden de Joden hun They would have teksten? been given a text. They Ze would have zouden known een their tekst text, krijgen, but they also would have learnt the teaching from the rabbis. maar ze zouden daar ook de leer van Levites. van de So rabbijnen they bij would have put the krijgen. two together. Dus die twee die namen ze samen. And so they would have gone, this is the word that En I dat is know. het woord dat ik ken. But they zeiden would ze. have accompanied the teaching with it. Maar dat zou dus komen met die leer. Going, oh yeah, Frank told me when I read this verse. Ja, Frank zegt wanneer dat ik Oh dit yeah, vers it's lees, about really ja, die taking context. time. Oeh ja, dat Or- gaat over echt tijd nemen. And it just helps keep you in line. En dat helpt om u Because so easily in our op rushed het juiste pad te mentality, houden. Want zo snel in onze gehaaste mentaliteit we can read things how we want to see kunnen wij things. dingen lezen zoals dat wij ze willen zien. Because we're so occupied upon getting things from things. Omdat we zo bezig zijn met ik moet hier iets uitkrijgen. Rather, we need Meer to dan- take our time. Echt onze tijd te nemen voor dingen. And this is so countercultural. En dat is zo tegen de cultuur in. I remember when I first really looked at the life of Jesus. Ik herinner mij wanneer ik voor het eerst echt naar het leven van Jezus keek. The thing that captivated me En het ding was wat dat mij echt when you read aangreep, the story, was wanneer dat je dat verhaal leest. he was so, almost like his life was so laid back. Het leek alsof zijn leven zo relaxed He was. wandered from place to place. Hij wandelde van plaats naar And plaats. the apostles, when they went and did things, En wanneer dat de apostelen meegingen en dingen they had to deden, take their time to get to places. moesten ze hun tijd nemen om naar bepaalde plaatsen te geraken. They were never rushing Waren for nooit everything. aan het haasten voor van alles en nog wat. And that's the challenge that we have in our day. Dat is een uitdaging die wij vandaag de dag hebben. How can we almost become like them in taking our time Hoe kunnen wij net zoals hun worden in onze tijd nemen? and not just trying to get things in our rushed lifestyle? En niet gewoon dingen in onze levensstijl, gehaaste levensstijl te proppen. Because if you want to read this, Wie zich aan de Zoon toevertrouwt, heeft eeuwig leven. Wie de Zoon ongehoorzaam is, zal het leven niet ontvangen. Integendeel, de straf van God blijft op hem rusten. whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on him. And you see, the focus on this De focus hier is whoever believes is wie dat er gelooft, receives eternal die life. krijgt eeuwig leven. But whoever does not obey Maar wie dat niet gehoorzaamt, will not. die krijgt dat niet. The thing that struck me was Het ding wat aan mij daaraan raakte, belief was contrasted with obey. dat geloof tegenover niet gehoorzamen wordt gezet. And the context of this verse was de Jesus was context talking daarin to a Jew Is dat Jezus tegen een Jood aan het spreken was about baptism in the Spirit over de and doop in being de born in the geest, Spirit. opnieuw geboren worden. So the Jew would have known very well about obeying, Dus de Jood die wist al heel goed waar het over ging wanneer het sprak over gehoorzaamheid. but forgot that obedience had to be entwined with belief. Maar hij vergat, die Jood, dat dat samenhoort met geloof. And our belief En ons geloof, needs to be flown through in obedience. dat moet doorgroeien naar gehoorzaamheid. Because it doesn't say who does not believe, Hier staat niet wie dat er niet gelooft, it says who does not obey. maar er staat wie dat er niet gehoorzaamt. So there's this element that was striking me and going, okay, Er zit zo'n element in waarvan ik dacht, wow,
It's not about the knowledge. Het gaat niet allemaal over het kennen van It's not dingen. about what I can get from the Bible every day. Of wat ik daaruit kan halen uit de Bijbel elke dag. But it's what I can learn that affects my life through in my obedience. Maar wat ik kan leren, wat zo'n effect heeft op mijn leven, dat dat resulteert in gehoorzaamheid. If I'm not reading to build up my obedience and Als my ik niet life, lees om echt mijn leven en mijn gehoorzaamheid op te bouwen, what am I reading for? waarom lees ik dan? Because it's so easy for me Het is to zo read. gemakkelijk voor mij om te As a lezen. theologian, I can read for the Als een sake of reading. theoloog kan ik lezen gewoon om te lezen. I can read a Bible passage and I can look at everything about it. Ik kan een Bijbelpassage nemen en daar alles over bestuderen. But it's so easy not to obey what it's telling me Maar to het is do. zo gemakkelijk om niet te gehoorzamen wat het mij zegt om te doen. The best example, Het beste voorbeeld. Jesus says, do not worry. Jezus zegt, maak u geen zorgen. How many times do we read this verse? Hoe vaak lezen wij dat vers? But how many times do we obey this En hoe verse? vaak gehoorzamen wij dat vers? And I was saying, it's so simple. Zo simpel. If we stopped reading but started obeying, Als we nu gewoon zouden stoppen met dat te lezen, maar my dan life would be so gehoorzamen, much more. dan zou mijn leven zo gemakkelijker easier. zijn. And for me, that was the first thing that was like, okay, En voor mij dat was echt het eerste waarvan ik dacht, oké. even though I know all the contexts, Zelfs in alle context, even though I can study it, als ik alles heb gestudeerd, my real challenge for myself, de echte uitdaging voor mezelf ligt when I erin focus on God, dat als ik focus op God, will I obey what He ga ik says? dan ook gehoorzamen wat hij zegt. Because focus on God Focus op leads God, dat leidt naar to obedience. gehoorzaamheid. And that obedience, En die gehoorzaamheid brings leidt freedom. naar vrijheid. and I don't know whether you see that, En ik weet niet of dat je dat ervaart, because it is there, want het is daar echt. but it doesn't work within the understanding that we like to have. Maar het werkt niet in het beeld dat wij daar graag van zouden 'Cause hebben. what does freedom really mean? Wat betekent vrijheid echt? What does freedom mean to you? Wat betekent vrijheid voor u? Because I'm pretty sure actually the understanding of freedom will vary from person Dus to ik ben er vrij person. zeker van dat het begrip vrijheid voor iedereen een andere invulling heeft. Because your understanding of freedom will Want come jouw begrip from van vrijheid where you were komt born, van waar je geboren how you bent, grew up, hoe dat je bent your opgegroeid, parents, je ouders, how much they gave you, hoeveel dat zij in jou like hebben a gegeven, freedom, how much you could do. hoeveel vrijheid dat ze jou hebben Whether you gegeven, grew up in a system of dat je authority, opgroeide in een systeem van autoriteit or whether you grew up without any structure of at all, zonder enige structuur. will all define how you Al perceive die freedom. dingen die beïnvloeden hoe dat jij vrijheid ziet. So we really need to understand that We moeten echt begrijpen, the freedom that comes from de obedience vrijheid die van gehoorzaamheid does komt, not mean this, oh, I can do whatever I want and it doesn't matter what happens. betekent niet, ik kan doen wat ik wil en het maakt niet uit wat er gebeurt. Because actually that's not freedom. Dat is eigenlijk geen vrijheid. Freedom Vrijheid in obedience in gehoorzaamheid, means you get given the responsibility. dat betekent dat jij de responsabiliteit, To de be able to do verantwoordelijkheid things. krijgt om dingen te kunnen doen. And whatever happens, En wat er ook gebeurt, you're free to deal with the je consequences. bent vrij om te gaan met de gevolgen daarvan. So if you choose to do something, Dus als jij kiest om iets te doen, your freedom means you're free to deal with the consequence bent of that vrij, action. maar dat betekent ook dat je vrij bent, dat je moet dealen met de consequenties van wat je You hebt choose to gedaan. kill someone, Als jij kiest om iemand you're te free to kill vermoorden, someone. ja, je hebt But you're free die to go vrijheid. to jail for the rest of your life Je bent too. vrij om voor de rest van je leven naar de gevangenis te gaan ook. But the other freedom Maar de andere vrijheid, is that in God, dat is de vrijheid in God. we can put the responsibility to Him Daar as kunnen we aan well. hem de verantwoordelijkheid geven. Money is a good example. Geld is een goed voorbeeld. I don't know if you tithe, Ik weet niet of dat jij je tiende but ever geeft, since I started maar tithing, vanaf het moment dat ik dat begon te doen, I found freedom with finances. merkte ik dat ik zoveel vrijheid had in mijn financiën. Before I started tithing, Voordat ik begon mijn tiende weekly te geven, check the banking app, make sure that everything's there, make sure that the things are going out dan was on ik er time. zo mee bezig met mijn bankapp te checken en alle rekeningen te betalen. En So I was dat, always concerned, will I have ik was er enough? altijd bezorgd over, ga ik genoeg hebben? But since I put my money into God's Maar hands, sinds dat ik mijn geld in Gods handen heb gelegd, since I know that I have finite freedom from ik heb this, daar zoveel vrijheid in van. Christ, He provides finances. Jezus die voorziet gewoon al die financiën. It won't be millions, Dat gaat waarschijnlijk geen miljoenen zijn, but He says He'll always be enough. maar hij zegt wel, er gaat altijd genoeg zijn. And ever since I realized that, En vanaf dat ik me daar realiseerde, I rarely check my banking app. ik check bijna nooit mijn bankrekening. My wife checks it more than I do. Mijn vrouw die checkt dat vaker dan ik. I don't care. Maakt me niks uit. I know that every month there will be money. Ik weet dat elke maand er And I genoeg know geld there zal will always be zijn. enough to come out. Er zal altijd genoeg zijn om alles te betalen. And I've never had to worry Ik about heb it. me daar nog nooit zorgen over I moeten can't maken. remember the last time I stressed out about money. Ik kan me zelfs de laatste keer niet herinneren dat ik gestrest was Because over I geld. know Omdat ik weet,
from my inside van to the binnenuit, out. That I naar have buiten. freedom from the worry of money. dat ik zoveel vrijheid heb van de When I stand stress in rond obedience geld, with als Christ. ik gehoorzaam ben aan God. And I know when I start worrying about En ik anything, weet, zodra ik begin mij zorgen te maken over it's zo'n because I've dingen, taken my focus off God dan is het omdat ik mijn focus van God heb weggehaald and put it onto something en else. op iets anders heb geplaatst. Usually being the thing I'm worrying about. Meestal degene waar dat ik dus bezorgd om ben. Because we have, the word of God says something about this. Want de slaaf die door de Heer zelf geroepen werd, is voor de Heer een vrij man. En omgekeerd is vrije man die door de Heer geroepen werd, een slaaf van Christus. Hij is voor de hoogteprijs gekocht en betaald. Neem dus geen slaafse houding tegenover mensen aan. For he was the one who called in the Lord as bondservant. No, for he who was called in the Lord as a bondservant is a freedman of the Lord. Likewise, he was set free when called is a bondservant of Christ. You were bought with a price. Do not become bondservants of men. Christ bought the freedom of the people who come under him. Jezus heeft de vrijheid gekocht van de mensen die onder hem If komen. you believe in Jesus Als jij gelooft in Jezus and accept him as your Lord and en Savior, hem aanneemt als uw Heer en Redder, he bought you dan heeft hij jou gekocht into his freedom. in zijn vrijheid. Which means, yes, you are a bondservant. Dat betekent, ja, je bent zijn slaaf, And a bondservant means a slave but with privileges almost. maar een soort van een slaaf met heel veel rechten. And when we say slave, we Mooie don't dingen. mean the African American on a cotton farm slave. En als ik bedoel slaaf, dan bedoel ik niet de Afrikaanse man die op een That's a katoenplantage moet twisted idea werken. of Dat is een slavery. heel verdraaid idee van slaaf. We mean the slavery is in the Roman system. Wij bedoelden zoals in een Romeinse... Slaves in the Rijk. Roman society had the ability to own land, make decisions on their own, have a family. Slaven in het Romeinse Rijk, die mochten een familie hebben, die mochten beslissingen zelf nemen, They die had hadden their full verantwoordelijkheid. autonomy. Die hadden een heleboel autonomie. But everything they did Autonomie. was on Maar alles behalf wat of ze their deden owner. was On behalf of their owner. alsof dat ze deden voor hun Everything eigenaar. they owned Dus alles wat zij hadden, ultimately was their owners. was uiteindelijk echt wel van hun eigenaar. But they were given freedom Maar to ze use it. kregen heel veel vrijheid om dat te gebruiken. That's a Dat bondservant. is een bondslaaf. And you were a bondservant of Christ. En jij bent dat ook naar Christus. So everything you have Dus alles wat je hebt, ultimately is his. is uiteindelijk van hem. And you have the freedom and the autonomy to En je hebt use de it. vrijheid en de autonomie om dat te gebruiken. And all he asks En alles wat hij van jou that you vraagt, don't become a slave to anybody else. is dat je geen slaaf wordt van Do not eners become a wat slave anders. of men, Niet van mensen. human traditions, Van menselijke the tradities. structures of the world. Van structuren in de They wereld. try to trap us. Die jou proberen vast te zetten. Debt. Dood. It's a system of man Het is een to systeem van trap mensen people. om jou vast te zetten. It's a bond. You become a bondservant Dan of word je debt. daar eens een bondslaaf van. Yeah, you have this money that's not yours, Ja, je hebt dat geld dat niet van that jou you is. owe to someone else. Maar je bent daar verantwoording You are a slave to that schuldig aan person iemand anders. because Je bent if you slaaf van die can't pay persoon, it, want als jij dat niet kunt they can take betalen, everything. dan kunnen zij alles van je afnemen. So again, that's becoming a bondservant of men. En dat is een bondslaaf worden van mensen. And there are other things, Er zijn ook andere but we don't dingen. have time to We go hebben geen through them tijd all. om daar allemaal door te gaan. Because when you become a Christian, Wanneer dat jij christen wordt, your identity changes. dan verandert je identiteit. And that struck me. En dat raakt mij. Recently I was reading a book Overlaatst was ik een boek aan het lezen and I realized en ik realiseerde mij, when people became Christians, wanneer dat mensen christen werden, their identity changed, hun identiteit their veranderde, perspective hun changed, perspectief because they veranderde, realized omdat ze zich the realiseerden freedom of de Christ. vrijheid in Jezus. But they Maar needed to have an allegiance to Christ. ze moesten dus ook een trouw verschuldigd zijn aan There was that Jezus. obedience, Er was daar die but that die obedience gehoorzaamheid. came with freedom. En die gehoorzaamheid die bracht zoveel vrijheid met And zich it mee. only worked En het werkte alleen maar when they fully committed. wanneer dat zij zich er helemaal in stortten. This freedom doesn't work if you half-half. Deze vrijheid die werkt niet als je maar half wilt toewijden. The power of Christ only works when you fully De commit. kracht van Jezus die werkt alleen als je er volledig in gooit. Wij zijn vrije mensen, maar die vrijheid geeft ons niet het recht om kwaad te doen, want wij zijn dienaren van God. Laat ieder in zijn waarde. Hou van allen die werkelijk christen zijn. Heb ontzag voor God en respect voor de keizer. Live as people who are free, not using your freedom as a cover-up for evil, but living as servants of God. Honor everyone. Love the brotherhood, being Christians. Fear God, honor the emperor. So this last bit struck me. Dit laatste beetje,
Yes, we're naar to mijn live people aandacht. who are free, Ja, we zijn mensen die vrij zijn, but we need to love the brotherhood, so maar we love moeten houden Christians. van elkaar. Brotherhood is a terminology of believers. Het broederschap, dat gaat over de gelovigen. Fear God, We moeten God vrezen. so being first, God moet eerst zijn, but honor the emperor. maar ook de keizer moet geëerd worden. What that meant, Wat dat toen betekende? your first allegiance was to Christ, Jouw eerste trouw is aan God. and you did what he commanded. En jij doet wat 100%. hij van jou vraagt. But you Geen still discussie. honored the system of the world. Maar je eert nog steeds ook het systeem van de wereld. So if the Belgian government says to you, pay your taxes, you Als pay de your Belgische taxes. overheid zegt, jij moet jouw belastingen betalen, dan betaal je If the Belgian belastingen. government says you don't murder, you don't murder. Als de Belgische overheid zegt, jij mag niet vermoorden, mag je ook niet moorden. You obey the system of authority. Je gehoorzaamt aan het systeem van autoriteit. But it also means Maar het betekent ook, when they clash, wanneer dat deze twee tegen elkaar your in opstand allegiance goes komen, to God. dan moet jouw trouw uitgaan naar God. If the Belgian government says you cannot be a Christian, Als de Belgische overheid zegt, jij mag geen christen zijn, your allegiance is to God. dan is jouw trouw aan God. And you accept the punishment that comes with being a Christian. En dan aanvaard je de straf die komt met christen zijn. The early church De- knew this very well. De vroegere kerk die wist dat heel goed. When they became Christians, Toen dat zij christen werden, they got killed for dan it. werden ze daarom vermoord. They got crucified, Gekruisigd, burned alive, levend put in verbrand, front of animals. voor de dieren geworpen. Many horrible Er things. zijn echt verschrikkelijke dingen gebeurd. But the reason why they were punished Maar de reden waarom dat zij was gestraft because werden, Rome was trying to crush their allegiance to Christ. was omdat de Romeinen probeerden om hun trouw aan Christus te verbrijzelen. They put you in front of a court. Als ze jou voor een rechtbank zetten They said, curse Christ en ze zeggen, je moet Jezus vervloeken and offer a sacrifice to the gods. en een offer brengen aan andere And you're free goden, to go. dan ben je vrij om te gaan. Or Of we're going to kill you. we gaan u vermoorden. And the Christians said, no, my En de allegiance christenen is to zeiden, nee, Christ. mijn trouw behoort God. Because they understood they were free in Christ. Dat zij begrepen, wij zijn vrij in Jezus. They understood Christ was the only way. En zij snapten dat Jezus de enige weg was. And they suffered these things En ze leden because that was deze honoring dingen, the emperor. omdat dat hield op dat moment in dat ze de keizer eerden. They accepted the punishment Zij accepteerden de straf, because that was honoring the omdat emperor. dat de keizer eer was. And so they went intentionally dying because they said, your system will not overcome Christ. En ze waren gewoon heel intentioneel daarover en zeiden, ik zou liever sterven, jouw systeem gaat toch nooit boven God komen te staan. And countless Roman historians were in awe of the En Christians. talloze Romeinse historici die stonden echt verbaasd over die eerste christenen. And we see the same today. En we zien hetzelfde vandaag Iran, in Iran, North Korea, Noord-Korea, Eritrea. in Eritrea. They all are where the church is growing the quickest Dat is allemaal waar dat de kerken het snelst groeien. because this battle of allegiance is going on. Omdat daar die strijd van de trouw om The system is Yeah. trying to crush the church. een systeem probeert om de kerk kapot te maken. And by honoring and coming under and going, no, we are going to live as Christ anyway. Maar door dat te eren en daaronder te komen, maar toch voor Jezus te This leven. radical obedience is transforming. Die lives. radicale gehoorzaamheid, dat verandert daar The levens. statistics of what they expect to be Christians De in Iran statistieken van wat dat ze verwachten dat christenen zullen is less than zijn, a third than actually what there is. minder dan een derde There's dan over wat er 3 zou million zou Christians in zijn. Iran. Er zijn nu meer dan 3 miljoen And it's the christenen. fastest growing church in the En het is de world. snelst groeiende kerk in de wereld. Why? Waarom? Because this is how it was operated. Omdat dit is hoe het werkt. Your Christianity grows best Jouw christen zijn groeit het when snelst you give full allegiance to wanneer Christ. dat jij je hele trouw aan God geeft. And this isn't that is challenging. En dat is een uitdaging. But that's because there is a freedom in Dat obedience. is omdat er zo'n vrijheid zit in gehoorzaamheid. Everyone who I've read and seen who understood this Iedereen die dit heeft gelezen, gezien en echt heeft begrepen, lacked in nothing. die heeft niks meer They tekort. may not have had food on the table, but they Misschien never hebben ze said they lacked. Ze hebben geen eten misschien op de tafel, maar ze hebben nooit gebrek. Because they understood by focusing on God, En als zij begrijpen, als ik mijn focus op God He plaats, fulfilled their purpose. dan vervult Hij mijn He doel, fulfilled their needs. mijn noden. And they did not need the things that the world was trying to En dan heb impose ik al on die them. dingen niet meer nodig die dat de wereld aan mij probeert op te dringen. Fear God, Vrees God but honor Belgium. en eer België. Understand the priorities. Begrijp de prioriteiten. And there's this quote
Er is ook een quote from a guy who was going to die. van iemand die op punt stond om His te name is sterven. Ignatius. Zijn naam is He Ignatius. was going to be put in front of animals. En hij zou voor de This dieren is death geworpen willen penalty. worden. And so Als on zijn the way doodstraf. to this to be killed, En onderweg he wrote this. heeft hij dit geschreven. Be pleasing to the one whose army you serve, from whom you receive your wages. Let none of you be found a deserter. Let your baptism be your weaponry, your faith as a helmet, your love as a spear, your endurance as an armor. Let your works be your deposits, that you may receive the back pay you deserve. Yep. Switch back, I can translate. Wees aangenaam voor degene in wiens leger dat jij dient, van wie dat jij jouw loon ontvangt. Laat niemand van jullie een verrader gevonden worden. Laat jouw doop jouw wapenuitrusting zijn, je geloof, je helm. Yep. Je liefde als een speer en jouw uithoudingsvermogen als je wapenuitrusting. Laat je werken jouw waarborg zijn, zodat je het loon kunt krijgen dat je verdient. Ignatius understood that being a Christian meant warfare. Hij begreep dat een christen zijn dat strijd betekende. To human tradition Strijd met menselijke and to traditie spiritual. en met geestelijke dingen. He knew we would have to wrestle with the world's Hij wist traditions. dat we met de wereldse tradities zouden moeten worstelen. There has been, other than that era, there is now a revival in persecution against Christianity. Er is nu ook nog zoveel christenvervolging, maar daarin juist zien we veel opwekking. The culture is now turning De cultuur die draait against us tegen ons, because they don't like what they see, omdat ze niet houden van wat ze zien. because our allegiance is something beyond. Omdat onze trouw toebehoort aan iets wat hoger is en And verder that means staat. we have to be prepared. En dat betekent dat wij ons moeten klaarmaken. And that's why they wrote in an army language. En dat is waarom dat zij in een legerstijl When spreken. you become a follower of Christ, Wanneer dat jij een volgeling van you Christus become a wordt, soldier of Christ. dan ben je een soldaat van He Jezus. equips you with your En armor. hij rust u toe met uw And you see, the wapenuitrusting. focus was your endurance. En de focus ging over uw And uithoudingsvermogen. what endurance? Welk In uithoudingsvermogen? obedience. Uw uithoudingsvermogen in It gehoorzaamheid. was action-based. Dat ging over acties. And that action came from the faith En that die they had in Christ. acties dat kwam van hun geloof dat ze hadden in Their Jezus. focus on God was the number Hun one focus op principle. God was hun eerste prioriteit. The world says, De wereld zegt, be ruthless and fight for everything for your own benefit. wees roekeloos, vecht voor alles wat dat voor jou goed zou zijn. Christ says, give everything Maar Jezus zegt, geef alles. so others can come experience the anderen freedom in kunnen Christ. Ervaren wat voor vrijheid dat jij hebt in Jezus. The world says, hoard, De wereld save, zegt, oh, neem van alles naar u toe, verzamel van alles, spaar have uw all the geld, expensive luxuries. geniet van alle dure luxerijen. I don't know if you know, but the average life of a European is built upon at least 90 slaves. Ik weet niet of dat je het weet, maar op zijn minst 90 slaven, Be for the clothes we wear, 90 slaven die zorgen voor al onze luxe producten die wij hebben, onze kleren die we dragen. but the Christ says, give En freely, Jezus zegt nee, geef vrijheid. never expecting in return. Geef vrijelijk en verwacht niks in de plaats. Never more have I really seen that in action than when I came to Belgium. En dat heb ik nog nooit meer in actie gezien dan toen ik naar België The kwam. generosity of the family here. Gewoon de vrijgevigheid van de familie hier. Never expecting in return. Die nooit iets terug verwachten. Never expecting what they give to come back. Die nooit verwachten dat wat ze aan mij geven, dat ze dat ook terug gaan And it krijgen. encouraged me to do that too. En dat heeft mij zo aangemoedigd om dat ook te doen. Because that is the currency of love. Want dat is de currency. Het geld van de liefde. But it's also your baptism is your weaponry. En er staat ook, jouw doop, dat zijn jouw wapens. Dat is een van jouw The wapens. Roman culture could not stand that they had an allegiance to Christ. De Romeinse cultuur die had er een afschuwelijke hekel aan dat zij trouw waren aan Jezus. And it was the baptism that they attacked. En het was het dopen dat zij zo onder aanval zetten. But it was their baptism which they stood firm in. Maar het was juist hun doop waarin dat zij zo sterk stonden. And your baptism is your testimony. Jouw doop, dat is jouw getuigenis. The best weapon you have Het beste wapen dat jij in hebt sharing Christ in Jezus is delen, your testimony. dat is jouw getuigenis. Accompanied with other miracles and signs that you've seen. En goed, dat kan samenkomen met allemaal wonderen en tekenen. People don't care too much today about fine arguments. Mensen die geven vandaag de dag niet zo heel veel meer over goede argumenten. Actually, when you argue with someone about faith, Meestal wanneer dat je argumenteert met The iemand more over you het geloof, argue, hoe meer dat je argumenteert, the more likely they're going to keep believing what they believe. hoe meer
dat zij blijven geloven wat dat ze geloven. But your life change, Maar jouw your levensveranderende testimony, getuigenis the freedom we live in, en de vrijheid waarin dat je leeft, that's what challenges people. dat daagt mensen uit. And they see you're not bound by Wanneer the dat ze things that zien they're dat jij bound niet to. gebonden bent aan de dingen waar dat zij aan gebonden zijn, That's when they say, I want what you have. dat is wanneer dat ze zeggen, ik wil wat dat jij hebt. Since I gave my life to Christ, Sinds dat ik mijn leven aan Jezus heb gegeven, the power of the enemy has gone. is de macht van de duivel weg. I've seen so much freedom. Ik heb zoveel vrijheid ervaren. Not to be bragging in a sense. Niet om daarover more te the fact stoeven, maar that meer gewoon the power of the influences that de try to kracht van infiltrate de us. invloeden die proberen binnen te dringen bij The mij. world says wear the best clothes. De wereld zegt, oh, draag de mooiste The kleren. world says you have to have a perfect body. Je moet een perfect lichaam The hebben. world says you got to have all the money. Je moet al het geld hebben. All of these things Al I die don't dingen. care about anymore. Maakt me niks uit. I used to, as a teenager, I spent Als een hundreds on tiener, clothes. gaf ik honderden uit I aan would always geld, go aan and kleren. because my friends all had expensive clothing. En mijn vrienden die hadden allemaal dure kleren. I realized, I don't remember the last time I bought new clothing. Maar ik kan me actually. zelfs niet herinneren wanneer ik voor het laatst nieuwe kleren heb I gekocht. realized these things Die change dingen veranderen gewoon because binnen my nu. identity changed. Omdat mijn identiteit is My veranderd. identity is Mijn not in my identiteit clothes. die zit niet meer in mijn My identity is kleren, not in my hair. niet in mijn haren, My identity is in Christ. maar is in Jezus. My identity is being a kingdom Mijn person. identiteit is een It's koninkrijkspersoon not zijn. being British. Het gaat er niet over dat ik Brits ben. I don't care too much about Brexit because Maakt for me niet veel me, uit, de Brexit, want uiteindelijk... my British identity is not Mijn important. Britse identiteit is helemaal niet zo It's my belangrijk. kingdom Het identity. gaat over mijn The same koninkrijksidentiteit. applies for you. En hetzelfde geldt voor Your jou. identity is not in Jouw what the world tells identiteit you is you niet in wat are. dat de wereld jou vertelt dat je bent. It's not what your gender Het gaat is. niet over jouw geslacht, It's not what your nationality over jouw is. nationaliteit. It's not the football team that Niet you over het like. voetbalteam waar je van It's houdt. not your clothing Het brand. gaat niet over je kleren die je draagt. Your identity is in Nee, Christ. je identiteit ligt in Jezus. And when you focus on that, Wanneer dat je daarop and you focust focus on Him, en je focust je op Hem, you will see your life dan change. zult je je leven zien You veranderen. will see freedom Dan ga je vrijheid zien. because the world cannot cling to that. Omdat de wereld daar zich niet aan kan vasthouden. Because it can only cling to the physical. De wereld kan zich alleen maar aan hun fysieke dingen But vasthouden. when you no longer are holding on to the Maar physical, wanneer dat jij je daar zo niet meer mee bezighoudt, it can't grab you. dan kan u niet meer vasthouden. One thing that's just struck me, Eén ding wat dat mij zo when raakt. Satan challenged Jesus, Wanneer dat Satan Jezus uitdaagde, he said, turn these stones into bread. zei verander deze stenen in brood. He was challenging him on the physical. En hij was hem aan het uitdagen op een fysiek level. But Jesus knew, Wat Jezus wist, I don't need that. dat heb ik toch niet My nodig. identity is in Mijn the Father. identiteit is in de Vader. He knew the physical is not bad. En hij wist nu het I don't fysieke, want to dat be is a niet Gnostic. slecht. I don't want to Ik wil say niet- spiritual is better than physical in a Ik wil sense helemaal of, niet zeggen van het fearing. geestelijke is altijd beter dan but het understand that when your fysieke. allegiance is to Maar je moet Christ, begrijpen dat als jouw trouw aan Jezus toebehoort, the power and the influence of the world de kracht en de invloed die de wereld will heeft, slowly turn away. dat gaat langzaamaan afnemen op jou. And every time I come back to remembering about all the noise, En elke keer als ik zo terugkom en ik denk terug aan de lawaai, the minute I step out my house, het moment dat ik uit mijn huis I stap, go on a walk dan ga ik wandelen. and I focus on God. Ik focus mij op God. The influence, the noise, En al everything die invloeden en al dat lawaai, might as well not be there. het zou er even goed niet kunnen So I zijn. don't hear it again. Want ik hoor het zelfs niet meer. So I remember to tune my focus on Want ik God. herinner mij dat ik mijn focus op God moet richten. So I don't know where you are this Dus summer. ik weet niet waar dat jij bent deze zomer. I don't know what your life has been this year. Of hoe dat jouw leven is geweest het afgelopen jaar. But I want to encourage you. Ik wil jou uitdagen en aanmoedigen. Take some time this summer Neem tijd deze zomer to focus on God. om te focussen op God. And not in a tidbit say of what to get for yourself. En niet zo op een, oké, wat kan ik hieruit halen voor mezelf? Because the freedom has a purpose. Want die vrijheid die heeft ook een doel. The Bible has a purpose. De Bijbel heeft een doel. Your life has a purpose. Jouw leven heeft een doel. And it's not for yourself. En het is niet voor jouzelf. The Bible is to equip you De Bijbel die rust jou toe to live a life in obedience. om een leven van gehoorzaamheid te leven. The testimony of God's provision for you En het getuigenis van God zijn voorziening voor jou, is to be used to help others. dat is zodat jij daarmee anderen kunt helpen. Your past hurts, Jouw afgelopen your current pijn, hurts, de pijn waar je nu nog mee are the very worstelt, things you can use dat zijn de dingen die dat jij kunt gebruiken to help others. om anderen te helpen. Because Christ will help you through Want them. Jezus die gaat u daardoor helpen. And when you see freedom from them, Wanneer dat jij daar vrijheid van ervaart, you are the right person to ben jij help de others. juiste persoon om daar anderen uit te helpen.
I know my greatest scars Ik weet dat mijn grootste are littekens, the greatest things I can use to help dat others. zijn de beste dingen die ik kan gebruiken om iemand anders te helpen. Because I understand the forgiveness in Want ik Christ. begrijp de vergeving die er komt in There is Jezus. no shame attached En to er is daar anything. geen schaamte meer die zich daaraan vasthecht. So I think, do we have a prayer team today? Hebben wij vandaag een gebedsteam? Ja. We gonna have a prayer team here at the Er front. gaat hier van voor een gebedsteam staan. There is nothing too bad En er is niks te slecht that can't be forgiven in dat niet Christ. vergeven kan worden in Jezus. But it's to understand that there is no judgment. Je moet begrijpen dat er geen veroordeling meer is. It's a first step to freedom. Het is juist een eerste stap naar It's when volledige you bring vrijheid. these difficulties to the Wanneer dat light. je die moeilijkheden aan het licht brengt. When you bring them to the Als light, je die naar het licht brengt, the power goes, dan gaat de kracht the daarvan shame weg. goes, De schaamte vertrekt. and you can walk into freedom. En jij kunt in vrijheid wandelen. So I encourage you, Dus ik wil u uitdagen en aanmoedigen. focus on God. Focus op God. Bring your difficulties to Him. Breng jouw moeilijkheden naar Hem. Study His Word. Studeer zijn Read woord. His Word. Lees zijn woord. But read it more than just a bit that you Maar can take lees for het meer dan yourself. gewoon een klein stukje wat je voor jezelf eruit kunt halen op dat Read it moment. so you can grow in obedience. Lees het zodat je kunt So groeien it's in not head gehoorzaamheid. knowledge, Zodat het niet gewoon but it's hoofdkennis application. is, maar echt toepassing. And come and receive prayer. En kom en ontvang Because we gebed. can all do with prayer. Want we kunnen allemaal gebed Doesn't matter who gebruiken. you are. Maakt niet uit wie dat I je need bent. prayer. Ik heb gebed You'll need nodig. prayer. Jij niet gebed nodig. And God can answer any prayer. En God die kan elk gebed beantwoorden. The first step He requires from us, De eerste stap die hij van ons to come vereist, to him. is dat we gewoon komen. focus on Him Dat we op hem focussen and trust in Him. en hem vertrouwen. So we're going to